Ja.
die oranje kleuren van pieten. En is daar drinken vanwege de hitte. Daar houden wij daar rekening mee. Oh.
Sergio Westmaas. Het heeft de Heere God gemaakt om onze zalige broeder vrijdag 11 november op honger heen op te roepen. Onze broeder was 40 jaar was jong en gisteravond hadden wij dus dan ook de troostdienst. En vandaag zijn we hier om ook troost te vragen, kracht te vragen aan onze Heere God bij deze dienst. Wij zullen dat ook doen middels troostliederen en ook vanuit Gods woord een bemoedigend woord. Mag ik u uitnodigen om op te staan zodat wij deze dienst kunnen opmaken van de God. Ik draag deze dienst op in de naam van God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. Amen. En wij zingen uit onze liederenboek, lied nummer 2. Ieder uur, ieder stap brengt ons nader bij de grens van de liefde. Ieder uur, ieder stap. Hey, the friends, my neighbor.
rust geeft, mijn God, Vader, dat plaatsneemt in ons midden door de kracht van uw geest. Heer, we leggen dat ons alles in machtige handen. En we vragen voor uw zegen, voor uw blessing in deze middag. In Jezus' naam. Halleluja. Amen. Ik wil u voorhouden deze middag de dag worden van de dag waarop onze zalige moeder teruggeroepen is naar huis, maar ook de dag worden van vandaag, 21 november. Ik zal voor u voorlezen de dag worden van vrijdag 11 november. Het dagwoord is verhaald uit Job 1, vers 21. De Heere heeft gegeven, de Heere heeft genomen. De naam des Heeren zij geloofd. Het leerwoord was gehaald uit Romeinen 5, vers 3 tot en met 4. Wij weten dat de verdrukking volharding bij het werk en de volharding beproefdheid en de beproefdheid hoog. In de Bijbel hoort iets, wat God doet is, dat is wel gedaan. Op hem kan ik vertrouwen. Hij leidt mij op de rechte baan. Ik zal zijn heil aanschouwen. Ik ga mijn weg en rustig leg ik alles in zijn handen. Hij maakt mij niet te schande. Dat waren de dagwoorden van vrijdag 11 november. En de dagwoorden van vandaag, 21 november. Het dagwoord gehaald uit Ezra 8, vers 21. Wij verootmoedigen ons voor onze God, om voor ons een voorspoedige weg af te sluiten. Wij verootmoedigen ons voor onze God, om voor ons een voorspoedige weg af te sluiten. Leer wordt gehaald uit Johannes 14, vers 6. Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan door mij. En het bijbehorende lied, volg mij, spreekt Christus onze Heer. Dat wie mij wil behagen, des wils dus verloochenend leer, mijn kruis mij na te dragen. Ik ben het licht, ik licht u voor, ik ben de weg, ik ben het spoor. Zover de dagwoorden van vrijdag 11 november en de dagwoorden van vandaag. Wij krijgen nu een voordracht van onze Koning. Waaruit wij bijzonder onze Sint-Vita en de moeders, vrienden, iedereen, zussen Maria, waarbij zij ook kracht nodig hebben.
waar ik heen ga, dat weet hij de weg. Thomas zei het tot hem, Heer, wij weten niet waar gij heen gaat. Hoe weten wij dan de weg? Jezus zei het tot hem, ik ben de weg en de waarheid en het leven. Niemand komt door de Vader dan door mij. Indien gij mij kende, zou gij ook mijn Vader gekend hebben. Van nu aan kent gij hem en hebt gij hem gezien. Tot zover de schriftlezing, het gedeelte van vanmiddag uit Johannes 14. En wij zingen lied nummer 6. This world is not my home. Want er zijn heel veel oefeningen. Ja. En wanneer we dus dan dat heen bereid, voorbereid, dan zal hij zijn kinderen halen om met hem te zijn. Ik geloof dat wij allemaal in een huis wonen. Hier op aarde hebben wij ook een huis. Ja. Wij komen op een punt om, wanneer wij zo in het leven stappen, dan komen wij op een punt om een huis te bouwen, om te settelen. Ja. En soms bouwen wij ons eigen huis, we bouwen een huis. Maar dan, soms is het ook dat wij een nieuw huis gaan kopen. Ja. U gaat naar een aannemersbedrijf, of aannemersbedrijf, om daar dus dan te vragen om een huis te kopen. Ja, dat is dus dan een sleutelplaat
huis. Maar wanneer de arme klaar is met dat huis, heeft hij dus dan ook iets van dat huis. U kunt niet zomaar in dat huis binnen gaan. Ja, de persoon of het bedrijf wat een huis het laat bouwen, zal dan ook iets geven zodat u in dat huis kan gaan. Natuurlijk een betaal en u kunt iets om in dat huis te gaan. Dat is dus dan een sleutel van het huis. Ja, u krijgt een sleutel van het huis. Sleutelplaathuis en je krijgt een sleutel van het huis om binnen te kunnen gaan in het huis. Gods woord in dit gedeelte praat over het huis des vaders. En dat is dus dan de hemel waar de hemelse vader en onze hemelse vader woont. We zijn hier tijden. Hier op aarde zijn we tijden. Maar er zal een moment komen dat wij ook terug te gaan. En dat wij ook verzekerd mogen zijn en verzekerd moeten zijn van een huis. Het huis van onze Vader in de hemel wordt ook aangeduid als een glanzend huis. Ja, we gaan later komen in een glanzend huis bij onze hemelse Vader. Maar we gaan ook niet zomaar naar het huis van onze Vader. Wij kunnen niet zeggen van, ja, als mijn tijd hier al vervuld is, dan ga ik naar de hemel. Wij gaan ook niet zomaar naar het huis van onze vader, onze hemelse vader. Weet u, een paar jaren terug zat ik op een training, dat is die evangelisatie-explosie. En het praktische gedeelte moesten wij dus dan de straat evangelisatie doen. Persoonlijke evangelisatie. En dat wordt gedaan aan de hand van onze raamwerk. En er waren twee belangrijke vragen wanneer wij zo de mensen ontmoeten op straat, dus naar de openingsraad gaan, om dus dan de mensen aan te spreken. Om de evangelie te brengen aan de mensen, om zo op die manier hun te winnen voor God. En de eerste vraag die werd gesteld was: meneer en mevrouw, als u vanavond komt te ontvallen, weet u zeker dat de hemel binnen gaat? En het antwoord is altijd gelijk ja. Maar de tweede vraag is dan, als u voor God komt te staan en God vraagt aan u, maar waarom zou ik u mijn hemel binnen laten gaan? Dan was het stil. Ja, mensen konden dan niet antwoorden. Er was geen zekerheid dat wanneer ze van hier gaan, als ze terug worden in het huis, dat ze de hemel zullen willen gaan. Ja. Daar zijn we misschien, ja, daar zijn we die religie kennen, daar zijn we die kennis hebben. Broeders en zussen. Maar goed, wanneer wij naar het huis van onze vader willen gaan, dan moeten wij dat ook hier bouwen. Zoals wij ons huis, wat opgetrokken is in hout of uit hout, en hout, zo moeten wij hier ook ons huis bouwen om straks op te kunnen gaan naar onze hemelse vader. Maar dan, welk huis gaan wij hier bouwen? Wij bouwen hier ons geestelijk huis. Wij zullen hier ons geestelijk huis moeten bouwen. Nou, want willen wij binnen gaan in het huis van onze vader, dan gaan we niet zomaar, dat is een open sleutel om dat huis op te gaan. En die sleutel is iets anders dan het geloof. En dan gaan we vragen van wat we geloven tussen het geloof in Jezus Christus, Gods enige geboren zoon. Ja. Hebreeën 11 in Gods woord geeft een heel mooie definitie van het geloof. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Ja, dat is dus dan de definitie of de beschrijving die God zal geven aan het woord geloof. Wij moeten ons geestelijk huis hier eerst bouwen. Dat is dus dan de Heer Jezus aannemen als redder, verlosser en bevrijder. Ja, als onze leidsman, onze meester, broeders en zusters. En als we hem hebben aangenomen,
dan moeten wij ook die voorbereiding doen. Want heel wat gebeurtenissen in ons leven, ja, gaan ook er voorbereidingen voor af. Ik sta deze middag hier. Ik heb ook een voorbereiding gedaan. Wanneer twee mensen gaan trouwen en ze willen een feest, gaat er ook een voorbereiding voor af. Bij de geboorte van een kind gaat er ook een voorbereiding voor af. Lukt het nieuwe huis, gaat er zeker ook een voorbereiding voor af. Dan kan je sparen om sterk te staan in de financiële onderwijs te kopen. Wij moeten ons voorbereiden, wij moeten ons geestelijk huis eerst bouwen. Ja? In geloof. In de Heer Jezus Christus. En die voorbereidingen zijn dan iets anders dan de samenkomst bezoeken. Het woord van God, de Bijbel, bestuderen. Het evangelie brengen, de blijde boodschap brengen aan de mensen die de Heer nog niet kennen. En leven naar de maatstaven, naar de regels van de Heer God, die de gehoorzaamheid. Willen wij een plaats hebben in een van de woningen in Gods huis, broers en zusters. Wij gaan ons voorbereiden, ja, op dat huis waar de Heer ons beloofd heeft. In geloof. Want de Heer Jezus is het fundament. Ons huis, ons geestelijk, ons geloof, ons geestelijk leven moet gefundeerd zijn op het fundament en dat is niemand anders dan de Heer Jezus Christus. De sterke rots, de hoeksteen, niemand anders. En dat kunnen wij dus dan ook lezen in vers 6, waar wij ook dat kunnen halen uit de dagwoorden van vandaag, uit het leerwoord. Vers 6 zegt, Jezus zeide tot hem, ik ben de weg en de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan door mij. De Heer Jezus Christus heeft een prachtig werk gebracht aan het kruis. Hij is een leven gegeven als losprijs voor elk een van u. Als u in geloof hem wilt aannemen. Uit liefde voor de mensheid. Want de mens is de kroon der schepping. Broeders en zusters. Hij is de weg, de waarheid en het leven. We lezen ook in Gods woord het gedeelte waar hij, voordat hij zijn laatste adem zou uitblazen, ja, dan lezen wij ook dat op een gegeven moment een gordijn, ja, een gordijn in de tempel midden wordt scheuren. Ja. En dat geeft aan dat elk mens, elk een van ons, vrij tot God gaat door Jezus Christus. En hij heeft dat ook gedaan aan het kruis. Hij is de weg. De weg tot de Vader. Toen wij naar hier reden, hebben we highway gereden. Dus via waar Hogens is, zijn we dus dan hier aangekomen. We hebben dus dan onze eigen stemming vandaag. Ja, hier hebben we dan via highway gereden. Maar wij kunnen vanuit Doornburg ook de weg van oude weg van Donker nemen om hier te kunnen aankomen. De Parraweg, de Adinweg, dan komt u ook hier aan. Ja, twee wegen welke wij kunnen nemen om aan te komen hier naar onze bestemming vanmiddag. Ja. Maar er is maar één weg tot de Vader. En het is niet een weg, maar het is de weg. Mensen, hoe gaan we erdoor? Ik heb één ding weten. Laat het gewoon een troost voor je zijn. Dat de zekerheid er is. De zekerheid God geeft dat alles er maar één weg, de weg. Ja, dat zeker is voor elk een van ons. De Heer Jezus wil aannemen. En we leven zoals God het bedoeld heeft. Waar we hier mogen komen. Geestelijk
huis een voorbereiding wij willen treffen, broeders en zusters. De waarheid, Gods woord is de waarheid. Alles wat in Gods woord staat, zijn beloften van God. En u weet, soms kunnen wij teleurgesteld worden wanneer iemand ons iets beloofd heeft. Ja, dan gaat hij misschien of kan hij zijn belofte niet nakomen. Maar de Heer God, de Heer Jezus, wanneer hij iets belooft, dan zal hij dat inderdaad nakomen. Hij weggeeft de zekerheid dat Jezus Christus de enige weg is tot behoudenis en het leven. Het leven is die relatie die u zal hebben als u hem aanneemt in geloof, die verbindt tussen God, de Vader en wij. Ja. Via Jezus Christus, door Jezus Christus, ja, zijn wij verbonden met God, de Vader. Ik ben de weg, de waarheid en het leven, zegt de Heer Jezus Christus. Er is geen enkel ander weg. Broeders en zusters, vanmiddag zijn wij hier bij elkaar. Onze zalige broeder Gerold zegt in Westmans. Hij was gedoopt, baby als kind. En hij was ook bevestigd afgelopen jaar, 5 december 2021, in gemeente Toonburg Centrum. En hier hebben wij hem gebruiken als instrument om hem te bevestigen. Dat wil zeggen dat hij gelooft in de geweldige machtige God, onze hemelse Vader. Hij gelooft. En God zal zeggen, wie gelooft, heeft eeuwig leven. En mogen er zeker van zijn, ja, zoals God zal zeggen, wie gelooft, heeft eeuwig leven, dat hij een veilige haven heeft bij de Vader. Hij is bij de Vader, God de Vader, want hij heeft de Vader aangenomen, de Jezus aangenomen in zijn leven. En hij heeft daarvoor geleden. Dat hij gelooft in God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. En wanneer wij verzekerd zijn, dan mogen wij, wanneer ons taak hier al vervuld is, dan mogen wij ook blijven in Gods glanzend huis. Zuster Evita, broeder Ray, broeder Fabian, zuster Miriam, laat dit ook een troost voor hun allen zijn, maar ook voor ons die hier zijn. Ja. En laat het een bemoediging zijn om een keus te maken. Om te kiezen voor die weg die Jezus heet. Jezus Christus. Ja, Jezus betekent God red. En Christus betekent gezalfde. En waarom dan lijkt het alsof wij mensen dwingen om voor Christus te kiezen. Om die weg van Jezus te kiezen. Maar weet u, de liefde van God brengt aan. Dat is de liefde van de Vader, die aandringt, ja, dat wij niet verloren gaan. Het is niet de wil van God dat wij verloren gaan, broeders en zusters. Maak het ons vandaag en alsjeblieft. Nogmaals, aan de nabestaanden, God is heel dicht bij u. Hij schenkt de kracht, hij schenkt de troost, zeg ik, de kracht, om er doorheen te gaan, om er doorheen te komen, deze moeilijke dagen. Kracht putten uit Gods woord, uit de liefde van de Vader. Hij is mijn zuster, broeder Wee, broeder Wee, zuster Wee en de overige nabestaanden. De geliefde van onze zalig broeder Gerold Sergio Westmans. Mogen de Heer u rijkelijk zegenen. Halleluja. Amen. Laat ons spreken. Liefdevolle Vader, Heer onze God, dank u wel voor de moeite. Dank u wel, Heer, dat u met ons bent deze middag. Dat u heeft willen vertoeven in ons midden door de kracht van uw geest.
Dank u wel, Vader, dat u ons ook beschermt deze middag. Dank u wel voor uw woord waaruit wij kracht moeten putten. Want uw woord is waarheid. Heilig ons aan uw waarheid. Heer, u kent elk een van ons die hier zijn. U kent de harten. Heer, dank u wel voor uw goddelijke aard en liefde. Dank u wel, mijn God, dat u voor ons bent gestorven aan het kruis. En Heer, dat u de weg bent. De enige weg die zekerheid biedt. De weg wat behouden is. En geef ons de sleutel, Heer. En dat is dus dan het geloof, Vader. Een gave van God die we hebben gehad. Om u aan te nemen in ons leven. Als ons redder, ons verlossen, ons bevrijden. Opdat wij ook mogen voorbereiden zodat wij hier zijn, Vader God. Om ook te mogen wonen wanneer ons taak hier al is vervuld, Vader. In een glanzend huis. Dat wij niet alleen zijn. Want Heer, we weten ook vanuit uw woord dat u wordt zegt, het loon van de zonde is de dood. Maar de genade die God schenkt is het eeuwig leven in Christus Jezus onze Heer. Help ons, Vader. Leid ons, Vader. Gebruik ons, Heer, als gelovigen om een instrument te zijn in uw wijngaard en uw hand om de blijde boodschap, om een evangelie te brengen aan degenen die u nog niet kennen, Vader. Opdat zij ook, Heer, gered kunnen worden, Vader. Vader, dank u wel. Dank u wel, Heer God, voor onze broeder, zalige broeder Gerald Westmaas, Heer God. Voor het leven dat u hem hebt gegeven, waar hij ook heeft mogen kennen, Vader, leren kennen. En geloven in u, dat u de enige weg bent tot behouden is. Vader, vandaag zijn we hier om hem de laatste eer te bewijzen. Heer, u wilt ook met onze zuster Evita zijn moeder, van onze samenhouder, onze moeder, twee moeder Reen, zuster Muriel, en al de andere familieleden om mee God. Geef hen troost, geef hen de kracht, Heer, om verder te gaan. Dank u wel, God. Dank u wel, Vader, dat wij mogen weten dat u leeft, dat u de Alfa en de Omega bent, het begin. De eerste en de laatste, begin en einde. En u hebt de sleutels van het dodenrijk. En ook de sleutel van de hemel. En u leeft tot in alle eeuwigheden. Dank u wel, Heer Jezus. Vader, zo strakjes gaan wij richting de oven, Heer, voor de crematie. Leid ons allen, bescherm u ons nogmaals. Geef ons die rust. En Heer, leg u zegen op ons. In de naam van Jezus. Halleluja. Amen. Om te staan. Voor de zegen. Heer, zegen op u en moedig u. De Heer doet zijn aangezicht over uw liefde en zij uw genade. De Heer verheft zijn aangezicht over u. En geef u. Thank you.
God. De naaste familie mag nu hun laatste afscheid nemen. Come on.
When Israel was in Egypt living, let my people go. Whom he sweat so hard, they could not stand. Let my people go. Oh, the Lord say, let my people go. Oh, we let all their own.
Thank you.